Vanavond hebben we hem hier. Hij gaat een project doen, heb ik net even aan hem gevraagd, van zijn allernieuwste plaat die nog uit moet komen. Als jullie vragen willen stellen, deze microfoon gaat zo meteen naar die kant toe. Dus als je een vraagje wil stellen, nou, ga eventjes naar die microfoon toe. Als Jay aangeeft van, ik heb even een vraag, stel hem door de microfoon, dan kan iedereen van meegenieten. De demo zal ongeveer een uurtje, anderhalf uur duren, verwachten we. En ik wil nu een groot applaus voor Mr. Jay Hardway. Yes. Nou, dankjewel. Ik ben Jopke, Jay Hardway. En ja, wat ik vanavond eigenlijk wil gaan doen is, ik heb dus een nieuwe plaat, Electric Elephants. Die heb ik deze week afgerond. Dus het is echt super exclusive. En die wil ik eigenlijk gewoon gaan uitleggen hoe ik hem gemaakt heb. Ik heb dat eerder online met Wake Up gedaan, mijn vorige plaat. En ja, ik wil gewoon laten zien hoe ik werk en ik ga gewoon door het project heen en daar laten zien wat er allemaal in zit. En ik denk dat het handigste is als ik te snel ga of als jullie vragen tussendoor hebben, dat gewoon gelijk te stellen. Dus vraag gelijk de microfoon en dan kan ik dat gelijk, dan kan ik daar gelijk op ingaan, want het kan zijn dat ik... te snel gaan. Ja, ik zal me eerst laten horen. Geluid doet het. Dus, laat ik eventjes de break horen en de drop, dus een beetje waar het om gaat. Nou, dat is mijn nieuwe plaat. Ja, ik draai hem al een tijdje live, omdat ik, terwijl ik platen maak, test ik ze ook uit. Om de mix nog te verbeteren en om te kijken of ze wel werken. En ja, deze werkt wel en hij komt ook pas over 2 maanden uit. Maar dan hebben jullie alvast een previewtje, dus dat is wel leuk. Nou, het project. Zoals je ziet hier, ja, die kunnen jullie denk ik niet lezen, maar het heet Hardwell Ultra 2013. Vaak als ik geen inspiratie heb, ga ik filmpjes kijken en toevallig vond ik de set van Hardwell op Ultra 2013 heel tof. Dus die ben ik toen gaan kijken en ja, op de een of andere manier had ik toen een soort van melodie daarna in mijn hoofd, omdat ik... Ja, die set is gewoon zo vet dat ik dacht, ja, daar moet ik iets mee. En toen heb ik dus dit gemaakt. Even de filter eraf halen. Het leuke aan dit geluid is, het klinkt heel vol en het is van Synthmaster. Dat is een plugin die ik tegenwoordig veel gebruik. En er zit helemaal geen effect op. Behalve de effecten hier zelf in de plugin. Maar hij klinkt heel vol en gelijk als een soort van magisch dingetje. Dan wat ik daaronder, wat heel belangrijk is, zijn deze akkoorden. En ik kan even deze weer aanzetten. Dat is eigenlijk wat ik dan vaak doe, is... ook even de filter uitzetten.
precies. Ja. Heel, ja, heel standaard geluid, heel lelijk. Maar daar zet ik dan een filter op van Silent zelf. Dus als ik het zo doe. En ik teken het altijd gewoon in. Dus net zoals hier, dan zou ik noten erbij kunnen zetten en weghalen. En ja, dat is gewoon een kwestie van ja, een beetje inspiratie. Wat hoor je in je hoofd? En dan laat het zo eruit komen. En hij speelt het ritme ook van die andere synth. Dus. En het vette vind ik hieraan, als je deze filtert, heb je heel snel dat het ja, een beetje Dead Mouse-achtig of zo vet klinkt. Dus je hebt dan gelijk een soort sfeertje met die twee geluiden eigenlijk. Ik weet niet wat dit nou is. Oh, dit is die vocal, die komt later op. Maar dan heb je dus alleen met twee geluiden heb je al dit. En voor als ik het live draai, klinkt dat ook gelijk, het klinkt gelijk vol, ik vind het vet en ja, ik probeer eigenlijk altijd vette sfeertjes te bouwen. Wat daar ook bij zit, is, je hoort hoe die erin komt. Zo met dit geluid hier, dat zorgt er eigenlijk voor dat die... dat is heel leuk, want ik ga laten zien wat dat is. Die hoor je ook in de tweede break. En dan bouwt hij helemaal op. Dat is dit stukje. De tweede break had ik nog niet laten horen, maar dat laat ik dan nu even horen. Zo ziet gebruik ik dat effectje hier ook weer. Dus het komt elke keer tussendoor bij alle stukjes. Dus dan heb je een soort signature geluidje in je track, zodat je ja, een beetje diezelfde sfeer ook bouwt. Maar die bouwt hier helemaal uit. En er is iets mis met mijn Massive. Ja, mijn Massive is soms een beetje raar. Misschien komt dat omdat ik hem een keer illegaal heb gedownload. ik heb daarna wel een license gekocht, alleen ik heb nog steeds dezelfde versie erop laten staan. En dan klinkt het weer normaal. Maar dan hoor je dat geluid dat van die... Dus eigenlijk dit. Dan ga ik eventjes apart hier neerzetten. Hallo. En dan heb je dit. Ja, het klinkt heel vet, heel vol, maar het grappigste is denk ik om... Kijk, deze effecten zitten er allemaal op. Ga ik even allemaal afhalen. En zoals je hier ziet, ik weet niet of jullie dat kunnen lezen, maar hiermee heb ik de sample gereversed. Dus ik ga even terug naar de oorspronkelijke sample en dan hoor je dat het dit is. Het is gewoon een saxofoon eigenlijk. Omgedraaid, dus dan krijg je dit. En een beetje geknipt, ik heb een beetje geknipt in die sample. Nou, dat klinkt helemaal nergens naar. Maar ik had deze channel een keer om mijn geluid helemaal naar de kloten te helpen eigenlijk. Dus ik zal wel laten zien, als ik het even af blijf spelen, wat ik allemaal opzet. Distortion gooi ik erop. Van Fruity zelf. Blood Overdrive. Nou, het al steeds beter. Hardcore, dat is een soort gitaarachtige. Gitaarversterker plugin. En er zit eigenlijk alleen de equalizer op, waardoor die heel schel gaat klinken. Dan reverb. EQ. Wat ik doe met EQ'en is. Ik pak gewoon die rondjes vast. En ik zeg gewoon: die moet omlaag, die moet omhoog.
zo klinkt het vet, zo niet. Niet altijd technisch, ik probeer gewoon echt te luisteren naar de plaat terwijl ik werk en van hey, hier zit te veel, dit is te scherp of dit is, hier moet hij in het midden, dat is een beetje aanvoelen, dus hier moet hij in het midden wat meer omhoog, dat hij wat blikkeriger gaat klinken ofzo. Dus het is moeilijk uit te leggen, maar daar zit ik gewoon, terwijl ik aan het werk ben, gewoon aan te tweaken. En dit is voor de sidechain kickstart van Nicky Romero. Even kijken, reverb nog en een soundgoodizer, dan heb je eigenlijk alles. En deze reverb, die tweede, is heel erg met een hele lange decay en veel high damping. Wat het inhoudt, dat het heel, dat de reverb, het lijkt alsof de toon helemaal langer doorgaat. Waardoor het dus klinkt alsof het echt in een mega grote hal, zeg maar. Maar goed, dat was ik dus een beetje mee aan het experimenteren. En dat klonk zo vet. En ook hierbij vond ik dat gewoon... Ja. En wat je merkt als je echte instrumenten of samples gebruikt, dat er zit zeg maar een soort van... speelstijl slash emotie in die saxofoon al, ook al klinkt dat sampletje zonder, dat klinkt het wat lulliger, alleen het is een soort het zet gelijk een soort heel vette sfeer neer voor mij, en ik doe het heel vaak al met kleine effecten zo, vooral van dit soort reverse dingetjes, daar kun je heel vette overgangen en sfeertjes mee bouwen. Dus luid ik eigenlijk die break ook in. Dan verder in de break, wat je op hoort komen is zijn stemmen, zijn een soort van koorstemmen. Ik moet wel even gaan zoeken waar ik die ook alweer uit heb, waar dit hier staan. Het komt uit Sample Tools by CR2 Records en het klinkt zo. Nou, het klinkt echt kut, vind ik, maar ik vond het heel vet dat een beetje die opera stemmen. En die kun je in Fruity Slicer gooien, ik weet niet of jullie dat kennen. Maar als je dat doet, kijk zoals je ziet, heeft hij hem helemaal opgeknipt in allemaal kleine stukjes. Bij Wake Up heb ik dat ook gedaan. En dan kun je gewoon... Waarom dit nu niet doet, weet ik niet. Met de filter er nog op staat. Allemaal kleine stukjes. Nou, in ieder geval allemaal kleine stukjes en daar kun je ook een melodietje mee bouwen. En dat is hetzelfde als met die saxofoon. Omdat dat een soort organisch geluid is, klinkt dat vaak heel veel vetter dan een synth. Het klinkt veel echter ofzo. Dus heb ik dit van gemaakt. Er zit dit allemaal op, een stereo enhancer om het om er een stereo beeld van te maken dat het naar de zijkanten helemaal van je, voor je idee, naar de zijkanten van je speakers gaat. Dat het niet, het is dus niet het main geluid. Zeg maar, als ik een lead heb, probeer ik altijd te zorgen dat je daarop gefocust bent. En dit was meer een soort van bijgeluid. Reverb zit erop, dat is standaard, ik gebruik bijna altijd de standaard, eigenlijk altijd, standaard Fruity Reverb 2 en soms 1, dat ligt er maar net aan wat ik aanklik, want het is een beetje random. En dat is ook weer spelen met, wil ik grote reverb, wil ik dat in de reverb nog de lage tonen zitten. Dus dat het, of moet het heel crispy reverb of niet, dat is, ja, dan moet je echt, wat ik heb gedaan is gewoon wat klinkt vet, dat heb ik altijd gedaan. En op die manier gewoon verdiepen in, ook tutorials kijken en daardoor kom je erachter, hey, dit doet die knop van de reverb en dan ga je daarmee experimenteren. En hetzelfde met EQ, hier is gewoon eigenlijk simpel zoals je ziet, deze EQ is wel leuk, want je kan precies zien wat je wegknipt, als je het rode ziet.
Ja, er zit eigenlijk al geen laag in, maar als je goed kijkt, zie je dat er zit wel wat daaronder aan lage frequenties. Dus die haal ik dan weg. Dus dan scheelt dat al. Een compressor, ik heb geen idee hoe een compressor werkt. Dat is heel grappig, want dat heb ik online ook gezegd. En daar heb ik heel veel commentaar op gehad. En ik gebruik hem eigenlijk gewoon als volume control. Maar dat is een soort gewoonte geworden. En ik kreeg heel veel commentaar op, omdat mensen denken dat je moet echt wel weten hoe een compressor. Ik weet wel hoe een compressor werkt, maar ik weet niet precies technisch wat het doet. Dat is ook moeilijk uit te leggen. Compressor is best wel. Het lijkt simpel, maar. Waar het om gaat. Is dat het maakt geen reet uit of je weet hoe technisch werkt, denk ik dan. Voor mij niet in ieder geval. Ik vind het wel heel tof als mensen dat wel weten en helemaal erin verdiepen, heb ik ook zeker wel respect voor. En dat is het producervak. Op dat vlak zie ik mezelf meer als, ik ben een componist en ik weet hoe ik het mooi kan laten klinken. Dus ik draai aan knoppen totdat het vet klinkt. Met EQ kun je ook zo leren. Nu klinkt het vetter dan daarvoor. Enzovoort eigenlijk. Dus dat. En sausage vettenen, wat gewoon een vette distortion begin is. Om het geluid gewoon iets meer edge te geven. En een filter, daarmee komt hij op. Dan heb je eigenlijk al bijna die break. Of in ieder geval het eerste deel. Deze komt er nog bij. Dit is een gitaartje. Kijk hoor. Van Nexus Guitars. Dit is de preset GT Octaved E-Guitar. Nou, zo klinkt hij eigenlijk veel te vol en droog. Daar heb ik reverb bij gedaan. Stereo enhancer weer om naar de zijkanten te trekken. Lager eraf, deze EQ heb ik niet aanstaan. Een filter voor in de break. En nog een filter voor de high pass, wat ik later gebruik. Dus je hebt low filter, high pass filter. Dus hoge tonen kun je eraf halen en lage tonen. Doe ik op verschillende punten in de track allebei. Dus klinkt het zo. En die speelt eigenlijk precies dezelfde akkoorden als die eerste. Dat is het instrument. Dus ja, hier zit je eigenlijk nog met een paar, nog niet zoveel elementen, maar het klinkt dan wel opbouwend en voller omdat je kleine dingetjes toevoegt om de opbouw te verhogen. Hier nog een vogeltje. Komt uit Vengeance, loops. Daar heb ik ook van alles mee gedaan. Distortion. Er zit Soundgodizer op. Soundgodizer is ook zoiets. Dat is typisch iets voor mensen zoals ik denk dan. Ik wil het iets dikker laten klinken. Daarom hebben heel veel mensen ook altijd zo'n haat tegen Soundgodizer. Dat snap ik ook wel, want soms verneukt het heel je geluid. Ik zal het even verschil laten horen. Doordat hij iets scheller is, iets meer, het geluid is iets meer gelijmd of zo aan elkaar. Je kan het niet echt uitleggen, maar je kunt de Soundgodizer gebruiken soms, als daar zin in hebt. Stereo Shaper, die doet eigenlijk bijna hetzelfde als de Stereo Enhancer, maar dan net iets anders. Er zitten verschillende technieken hoe je iets stereo kan laten klinken. Waarom ik deze soms gebruik en soms die andere, die hierboven staat, die trekt het helemaal naar de zijkant. Dat je eigenlijk als je mono zou zetten, zou je het bijna niet meer horen. En deze houdt het wat meer breed. En die heeft ook wat meer presets daarvoor om het stereo te zetten en zo. Dus dat. En dan wat EQ. Ja, wederom, EQ is gewoon wat klinkt vet.
En dat is gewoon een kwestie, ja, als je het nog niet zo goed weet wat je ermee aan moet, dan moet je gewoon luisteren en bijvoorbeeld je haalt een keer het laag weg. En gewoon heel veel tracks maken. En reverb, dus die komt er nog bij. En dan bouw je het helemaal groot op. Nou, er zit die massive bas onder. Ik vind deze, die zit in Vengeance dubstep presets. Dat vind ik een hele dikke bas. Hij klinkt zo niet heel tof, maar om te leren is het is een hele volle bas. Ik heb die bijvoorbeeld bij Wizard ook in de break gebruikt. En Aerofino 4 hoor je hem ook. Daar zit hij ook als onderlaag. Twee soorten claps. Ja. Waarom ik er twee heb? Ja, sommige dingen kan ik niet helemaal uitleggen, want ik werk heel chaotisch en dan gooi ik maar gewoon onder elkaar en dan vind ik het vet klinken en dan laat ik het staan, weet je wel. Dus dat. Deze komt erbij. Dit is weer een Sinmaster. Deze vult het geluid echt heel erg op. Dit geluid heb ik gekozen omdat het gewoon een hele vette attack heeft, zeg maar. Het is gewoon lekker hard en een beetje vies. En daar heb ik reverb op gedaan, EQ eigenlijk altijd wel. Nog meer reverb, een compressor. Kickstart voor sidechain. Ja, ik weet niet of iedereen weet wat sidechain is, maar dan haal je zeg maar op de impact van je kick of je clap haal je het volume omlaag, zodat de clap in dit geval meer ruimte heeft om door te komen. En dat doe je ook in een drop met je kick, zodat je, zoals je ziet heb ik hier, dit is een korte sidechain en hier heb ik de mix maar 53%. Dus hij doet het maar een klein beetje, omdat het maar een clap is, dus ik hoef niet heel veel volume weg te halen. Die clap die komt wel hard genoeg door. Sausage vet en een filter om, ja, de free filter van Fruit is eigenlijk gewoon een low pass of high pass filter en die gebruik ik door het hele project heen om dingen op te bouwen of af te bouwen of in een drop even het geluid weg te filteren en dan weer later terug laten komen. En hier zit dit is de Wizard plug eigenlijk. Die zit er niet op. Kijk. En die heb ik wat ingekort. Dit is zeg maar de drop die in Wizard deze plug zit in Wizard als de drop. Zeg maar. Dus als wat je qua drop sound hoort in Wizard, dat is deze. En er zit een soundgedizer op. Ja, wat ik probeer gewoon het geluid helemaal op te pompen. Want eerst had ik alleen eigenlijk deze. Maar die kwam live ook niet genoeg door. Dus ik zocht iets met een soort van punch en een echt wat meer klik effect. En dat is het. Je ziet dat die distortion hier heel veel verschil maakt. Is dat normaal? Met die sausage pattern blijft hij ook veel beter uit je mix komen. Dus dan hoor je echt dat klikje aan het begin. Dus dat zit daaronder. Het zijn eigenlijk gewoon. Zo werk ik dat ik verschillende elementen bij elkaar voeg om het steeds verder op te bouwen. En de sfeer is daarbij heel belangrijk. En in dit geval, hij gaat niet echt zeg maar helemaal groot. Het is geen echt grote break of zo. Het is meer gewoon dat hij echt een soort sfeertje heeft om dat je wat later zeg maar dan echt los kan gaan. Dus dat je
los kan gaan. Ik ga denk eerst even de drop doen en dan pas de beelden, want de drop is denk ik interessant, hè? Ik zal van alle elementen los laten horen. Begin ik met de kick. Zal ik het even allemaal uitzetten. Even kijken hoor. Dat niks helemaal weg. Ja, dit zijn allemaal, het is een beetje een rommeltje, want het is echt, ik heb dit deze week afgerond. En zoals je ziet, daar bijvoorbeeld rechtsboven hier zo, zitten allemaal andere kicks bij. Omdat ik probeer ook met andere kicks te checken wat nou de beste is. En nou, het zijn er een stuk of vier geweest, denk ik. Voordat ik degene had die juist in de mix past en die er gewoon vet bij klinkt, dat is deze. Kijk, een klein beetje het hoog. Zoals je ziet met EQ, dat hij iets meer klikt erop, dat hij echt klikt. De kick met. Dat is alleen de kick. En dan komt, wat heel belangrijk is voor deze plaat, is deze paslijn. Dat zijn drie bassen. Oh, dat is de verkeerde. En dit is een van de belangrijke, ja, het zijn eigenlijk allemaal belangrijk. Dus dit is een sine bass, zoals dit heet, van Nexus. Eigenlijk zit hij bij bass en dan is het de basic sine. Ja, dat is gewoon letterlijk wat het is. Het is een basic. Meer is het niet. Ik heb wat ge-EQ'd, kijk, zoals je ziet, heb ik de hele lage noten weggehaald. En die laat ik eigenlijk over voor. Ik heb ook nog een soort subkick eronder lopen, dus dat ga ik wel even laten zien. En je probeert altijd een beetje van het laag bij de bas weg te halen, zodat de kick echt het laagste heeft. Dat is in ieder geval wat vaak kan. Hoeft niet altijd overigens. Ligt eraan wat voor soort plaat en wat voor soort muziek je wil maken. Dus dat. Dan komt deze erbij die heel belangrijk is voor de sound. Dat is een spire. Ik wou dit een soort crunchy bass. En zeg maar, als ik hier de EQ afhaal. Dit is ook al een bass van zichzelf. Maar dat vond ik zo tof. Dus ik wou eigenlijk gewoon die onderlaag, die Nexus bass houden. En dan haal ik hier het laag helemaal vanaf. En dan, als je die dan combineert. En dan zit deze er nog bij. Die geeft hem ook een soort van crunch mee. En veel EQ is, als je ziet. Het is veel EQ, het is veel. Kijk wat ik doe. Je kan in principe alles wel in minder EQ's doen op je kanaal. Maar vaak dan denk ik, bijvoorbeeld deze vind ik zo goed staan. Dus ik zou in principe in deze ook nog een laag weg kunnen gaan halen of zo. Maar dan denk ik, nee, ik pak gewoon nog één op. En daarmee haal ik het laag zo eraf. Dus is dat eigenlijk. En zoals je hoort is de sidechain best wel heftig. En dat is dus om die kick meer de ruimte te geven. Dat hoor ik goed bij deze, denk ik. Als ik deze zonder sidechain afspeel. En die speelt. Trouwens, de basnoot speelt gewoon de akkoorden uit de breekmelodie. Het speelt hij de basnoot. Dus. En samen met de kick krijg je dit.
Zoals je hoort, remt hij af in de tweede, bij de tweede kick. Dat doe ik met Deep Blue, Day Blue moet ik zeggen, tape stop. Je kan daarmee een soort vinyl afrem effect maken, dus dat die zo helemaal afremt. En dan kun je hiermee met slowdown, deze knop, kun je instellen hoe snel, dus je kan hem helemaal laten afremmen. En ja, ik gebruik hem zo. Het geeft gewoon een vet effect. Het geeft iets meer drive ook aan je dat je drop wat vetter vet gaat lopen. Dus ja, vond ik leuk om te doen. Dan komen we bij de subkicks die ik ook in heb zitten. Ik weet niet hoe goed je het kan horen. Het zijn subkicks uit, die komen ook van CR2 Records, geloof ik. Ik werk in FL11 nu, maar ik heb hier in FL10 al mijn pack staan. Ik begin vaak een project in 10 en dan, ja, het is een rare coins voor mij en dan werk ik uit in 11. Maar hier bijvoorbeeld heb ik, deze. Bijvoorbeeld, even kijken hoor. Zo'n kick. En het mooie aan deze pack is, dan staan ze ook in elke key, in elke toonsoort. Wat natuurlijk heel belangrijk is bij zo'n melodische plaat, want je moet wel de juiste basnoten spelen die bij de akkoorden horen, want anders klinkt het gewoon niet vet. Dus die speelt eigenlijk precies ook met al die kicks, speelt hij dezelfde baslijn. Er zit wat EQ, deze gebruik ik niet. Deze wel, ook weer, kijk, het lage, het echte lage, er zit ook allemaal af. Het echte lage laat ik over aan die kick, zodat die kick, want dat is meestal het belangrijkste bij een dance, dat die echt goed doorkomt. En hij ook die tape stop, dus ook dat hij mee afremt. En ja, ik weet niet of je zo goed het verschil hoort. Of dat ik hem uitzet. Ja, hoor je wel. Maar dat geeft gewoon echt een veel meer punchy effect, want die subkicks, dat is gewoon lomp eigenlijk. Gewoon. Dan komen er akkoorden bij. Zijn er die? Dit is gewoon een default plugin van Silent en die speelt gewoon de akkoorden mee, dus dat je... En dan de lead, die is het belangrijkste in deze. Ik ben lang bezig geweest met zoeken naar een lead hiervoor. Ja, natuurlijk al die dingen ben ik vaak wel heel lang mee bezig. Het lijkt natuurlijk net alsof ik gewoon heb, oh, ik heb daar dit en dit en dit. Heel vaak, net zoals met die kick, er zijn 10.000 versies hiervoor geweest. En Emma blijft proberen, nieuw geluid erop, totdat je gewoon iets vets vindt. En deze vond ik vet, want ik had eigenlijk eerst alleen dit. En toen was ik een beetje aan het spelen met wat ik had van Alpha Rock. Ik weet niet of je die plaat kent, maar dat is Fall heet hij. From Amsterdam with Love heet hij. En daar heeft hij een soort raar effect, alsof dat wop-wop effect. En toen dacht ik, ik ga een beetje met die attack lopen spelen. En dan krijg je dus eigenlijk dat die, zeg maar, de attack van die note, dat hij wat later het volume opengooit. En dan krijg je dit. Yeah.
beetje mee lopen experimenteren totdat ik dacht van nu is het top zo. Er zit dan ook nog white noise onder. Om toch wel op de toch wel dat soort tikje te hebben wanneer die noot eigenlijk moet beginnen. Maar die komt dus iets later. En nog meer. Dus eigenlijk is het één lead synth en die bas dan. Dus die. Daar ben ik wel heel lang bezig geweest met de mix van alle bassen. Want ja, in principe, als je kijkt wat er op zo'n bas zit, is het een paar EQ'tjes. Maar om het allemaal samen lekker te laten klinken, ben je toch wel bezig om veel te luisteren naar, te draaien. En dan te kijken van, ik moet van die bas wat weghalen, want als ik hem draai, hoor je de lead sound niet meer. En dan moet je de lead sound, ga je weer, ik zal het zo laten zien wat er ook op zit. Die ga je weer hoger EQ'en en dus die moeten wat brighter uitkomen en wat harder en zo blijf je maar tweaken totdat het gewoon vet genoeg klinkt eigenlijk. Ja, het is een rommeltje, maar hij loopt door twee kanalen. En als ik alles afhalen. Als ik alles eraf haal, klinkt het eigenlijk nergens meer naar. Dus ja, wat ik denk dat. Ik gooi de distortion op en EQ. En daardoor. Wat ik eigenlijk doe, is. Ik haal hem eigenlijk een beetje door een soort manier van. Dat ik hem een beetje gewoon. Heel rommelig maak. Maar dat geeft wel het effect wat ik zoek en dan ben ik bezig met EQ'en om dat beter te krijgen. De reverb heb ik hier heel veel opties gehad, want er zit veel reverb op, maar dat was eerst altijd te veel laag bij de reverb en zo ben je gewoon veel bezig met. Ja, het is zo'n project geweest waar ik echt gewoon op die kleine dingetjes zo lang heb gezeten dat ik helemaal gek van word. Maar nu is hij eindelijk af, dus ik ben heel blij. Dan komt in het tweede deel van de drop. Ik zal even deze even aanzetten. Komt dit erbij. Nou hoor ik die andere nog. Hoe ik dit gemaakt heb is eigenlijk gewoon voor degene, dan moet je eigenlijk online even kijken op YouTube, de Wake Up Lead. Dat zijn 10 layers en die heb ik deze melodie mee gespeeld. Ik heb dus al op YouTube uitgelegd hoe ik deze lead heb gemaakt, maar hier gebruik ik hem niet als main lead. Ik heb hem daar ook zachter staan en stereo, dus dat hij helemaal aan de zijkant zit, dat het meer een soort toevoeging is in de. Als variatie ook in het tweede deel van de break. Dat dus. En wat vet is dat hij hier even stopt. En daar moet eigenlijk een kick zitten. Maar het is gewoon ook niet. En dan heb ik een effect. Dat maakt het vet namelijk. Zullen we even apart afspelen. Het was eigenlijk dit. Het is ook uit Vengeance geloof ik een effect. Maar het geeft een heel vet reverse effect. En dat past hier gewoon. Dat maakt dit echt best wel vet, vind ik. Maar. Maar ja, dat zijn kleine dingetjes die je toe kan voegen om
je track net even iets leuker te maken en net even iets meer af of zo. Even kijken. De build-up is eigenlijk vrij basic. Ik probeer sowieso mijn projecten vrij basic te houden. Omdat op een festival of in een club. Je kan hele. Als je Porter Robinson of Deadmau5. Ja, Deadmau5 is geen goed voorbeeld. Maar. Het gasten die maken hele vette dingen en heel complex. Vind ik heel tof. Maar voor mij om te draaien moet het eigenlijk hapklaar zijn. En. Best wel simpel om het zo maar te zeggen. Omdat je gewoon wil dat mensen hun handen in de lucht doen en springen. Er zit een snare in. En die komt uit een. Ik weet niet waarom die nou zo laat is. Ik kom uit dit pack. En er zit eigenlijk alleen een filter op. Dus hij filtert hier ook aan het einde, filtert hij het lager uit. Dat je hem zo. En er zit deze op van Cashmere heeft. Ik weet niet of jullie Cashmere kennen. Die heeft onlangs een pack gereleased. Dat is echt een aanrader om te downloaden. En dan heb ik deze dan uitgehaald. En ja, omdat die zeg maar al gelijk gelijk een wat snellere rol heeft, voeg ik die eronder toe. Daar de buiten wat sneller op. Het is een simpel ding, maar wat dan leuk is aan of je pakt alleen zo'n Cashmere sample of je voegt een eigen snare toe en dan maak je van iets wat gewoon in een pack zit met je eigen dingetje, maak je weer net iets uniekers. En dat is ook bijvoorbeeld met zo'n klein filletje, weet je wel. Dat kun je helemaal gebruiken of je knipt er een klein stukje uit om je eigen nieuwe dingetje van te maken. Dat doe ik heel vaak met loopjes en hi-hats en dan probeer ik er net iets dat het net wat leuker is te maken. Deze komt ook uit Cashmere Pack, een hele toffe build-up. Ja, en die zit er ook onder. Welke filter? Dus die hoor je nu eigenlijk niet. Oh, dat is een beetje veel. Nee, ja, die filter niet. Die zit er gewoon standaard onder, maar heel zacht. En dan met effecten en sweeps die je uit heel veel packs kan halen. Dus dat is denk ik mijn tip dan daarvoor. Je kunt wel standaard veel gebruiken, maar het is vetter om net dan daarbij even iets mee te doen. En dan eigenlijk één dingetje is wat ik wil laten zien. Is zeg maar hier de lead. Nee, dat is niet de lead. Dat is juist de effect zoeken waar ik nou heb geladen. Ja, deze. Kijk. Als build-up effect, ik gebruik dit heel vaak. Dat is eigenlijk gewoon de lead synth. Ik ga wel even uitleggen hoe dat maakt, snel laten zien. Even kijken hoor. Dus de lead synth, pak de eerste noot van, dan haal ik heel eventjes de sidechain af. Ja, het gaat nou niet helemaal netjes klinken, maar. Dan selecteer ik 8 maten en dan speel ik eigenlijk alleen die eerste noot. En ik heb dit kanaal trouwens gelinkt, dat heb ik nog niet uitgelegd.
De oorspronkelijke synth zit op kanaal 36 en die link ik door naar 40. Simpelweg omdat mijn effecten op waren. Ik had geen ruimte meer hier. En ik wou er meer opgooien, meer EQ en zo. Dus ik gooi het door naar kanaal 40. Dus dan, dan weet je hoe, hoe ik dat doe. Nou, dan gebruik ik een heel veel reverb op. Mag lekker rommelig klinken en die save ik dan op mijn bureaublad. Box, reverse, als wave file en box reverse, dan heb ik hem hier als wave vaststaan. En dan heb ik hem dus gewoon zo. En als je dan de sample helemaal reversed. Oh. Daar ben ik. Dan krijg je dit effect. En dat is heel vet als je naar een drop toe bouwt of naar een, bijvoorbeeld in een break kun je het ook doen. Als er bijvoorbeeld een extra lead bij komt, dat je daar naartoe opbouwt. Dat heb ik hier bijvoorbeeld ook gedaan. Deze. Dus ja, dat zijn eigenlijk wat trucjes die ik wel eens gebruik. Ja, volgens mij heb ik qua dit project wel heel veel gehad. Wat op de master staat is Ozone. Die heb ik. Dat is eigenlijk een. Ik begin met een lege master, altijd. Deze heb ik er halverwege opgezet met de house preset. En vanuit daar ben ik al mijn kanalen ook gaan EQ'en. En, toen heb ik hem erop laten staan. Wat ik adviseer is om dat niet te doen, om juist je eigen mix helemaal dik te laten klinken en dan pas naar je master te kijken. Maar ja, aan de andere kant. Soms werk, doe ik het zo en soms, soms niet. Dus dat is het niet aan. En dat is eigenlijk alles ineens, alles in één. En die zorgt met die maximizer, een soort limiter, die zorgt ervoor dat je niet gaat klippen en dat je geluid zeg maar, niet gaat distorten. En vanuit daar, zeg maar halverwege beter, heb ik toen mijn mix verder opgebouwd. Wel de reverb eraf halen als je eenmaal. Even kijken. Dat is wel zo handig. Ik start weer aan. Yes. En dan. Dus ja, dat is een beetje deze plaat. Die tweede break is trouwens gewoon. Ik heb zo bij die eerste break. Komt die massive bass. En daarbij die pluk die de melodie speelt. Eigenlijk heb ik alleen de pluk weggehaald en dan die saxofoon, zeg maar. Dus ik denk dat ik voor dit project, ja, ik kan niet heel veel. Zijn er vragen over dit project of heb je iets? Dus ja, dat. Is hoe ik werk. Wat ik vooral duidelijk wil maken, ook hiermee, is dat ik niet iemand ben die technisch alles weet. Maar ik ben iemand met. Ik ben creatief bezig en ik probeer vette melodieën te maken. En ik probeer het vet te laten klinken en op mijn manier lukt dat. En dat is voor mij het belangrijkste. En ik denk dat als ik. Want ik heb vaak zat geprobeerd om een project te beginnen en dan helemaal netjes alle frequenties in de gaten te houden en weet ik veel wat. Maar
dan blokkeer ik creatief helemaal. En dan, ja, dan krijg je gewoon een saaie plaat. Dus ik werk, ik werk lekker zo. En ik hoop dat jullie kunnen zien dat je, er is niet een manier van zo is het goed. Zeg maar. Je moet gewoon, als jij het vet vindt klinken, is het goed. En steek gewoon veel tijd erin als je beter wil worden. En, komt er vanzelf. Dames en heren, mag een groot applaus voor Jay Hardway. Ik wilde je nog één ding vragen. We hebben natuurlijk je uitleg gezien en het project in stukjes gezien, maar misschien is het ook wel leuk als we hem even keihard door de speakers knallen en dat we nog eventjes helemaal laten horen van hoe het totaaltje dan klinkt. En dat we nog eventjes een beetje voordat we weer naar huis gaan, uit ons dak kunnen gaan. Ik wil je alvast bedanken voor je komst. Jay is nog even hier. Misschien wil je hem nog even aanschieten zo meteen. Kan allemaal. Maar deze ruimte moet zo meteen wel leeg. Er is nog gelegenheid om even in de shop een kijkje te nemen. En nu gaan we even knallen met z'n allen. Kom maar. Thank you.